Ik ben Winnie Wijdenaar en ik doe de communicatie bij familiebedrijf Wijdenaar. Frieske droogwast. Ben wel heel vaak kampioen mee geworden. Hebben altijd goud mee. En het mooiste van die droogwast is echt een Frieske traditie. Het recept van de Frieske droogwast is van mijn paken. Dat bestaat inmiddels al meer dan 80 jaar. En het echte Frieske is dat we het met turf en eikenhout rikje. En ik vertel natuurlijk net precies wat de samenstelling is, maar de crude samenstelling is echt Friesk. Op alle verpakkingen zit kwaliteit uit Friesland. Dus wij maken het kenbaar dat onze producten uit Friesland komen. Wij ben ik heel zielig van het feit dat dat u helpt. Mensen vinden u altijd heel betrouwbaar. Eigenlijk haast iedereen praat Friesk. En als wij de telefoon opnemen, zeggen wij altijd naar het nummer wat in het beeldscherm komt. Komt dat nummer uit Friesland, dan nemen ze in het Friesk op. Dat spreekt tot de verbeelding. Hè? Dat is gewoon tasprutsen in eigen taal. Dan kun je gewoon lekker vrij uitpraten. Maar wij hebben ook wel, als het uit grens komt, dan moet je gewoon vooral net in Friesk opnemen. Want dat is gewoon net prettig voor de mensen van de andere kant. Wij leveren onze producten, en dat is net alleen nog droogwast, echt vers vlees vol verpakt. Leveren wij gewoon Albert Heijn, C1000, Superboer, Jumbo, Spar, Coop, Deen supermarkten. We krijgen Sligroos erbij, MT supermarkten. Dus eigenlijk bijna gewoon alle retailers van Nederland.